Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze koude zaterdag, de 27 november. Zometeen het korte weerbericht, maar eerst het nieuws in Zeeland van vandaag. Hallo, wat een gezellige boel zeg. Dit beeld zullen we de komende weken niet meer zien in de Zeeuwse theaters. Geen volle zalen meer, maar opnieuw 1,5 meter afstand. Wat de theatervoorstellingen betreft was dit toevallig voor ons de laatste dit jaar. Voor de bioscoop is het natuurlijk wel ontzettend sneu dat we om 5 uur al dicht moeten. We gaan natuurlijk straks in de kerstvakantie wel wat meer programmeren overdag. En we zorgen gewoon de tijd dat we open zijn, dan gaan we goed open. We draaien mooie films en heten we iedereen welkom tot 5 uur. De zogenoemde avondlockdown, waarbij sectoren tussen 5 uur 's middags en 5 uur 's nachts gesloten moeten zijn, geldt voor bioscopen, theaters, horeca, sportscholen en de amateursport. Levensmiddelenwinkels mogen wel tot 8 uur open blijven. Het theater zit dus vanavond nog 1 keer vol. Het is uitverkocht eigenlijk. Het gaat hartstikke goed. Ja, dat maakt het extra triest. En de mensen willen graag. Maar ja, het kan nou niet meer. Wij geven niet op. Het is een hele club. En we doen het ontzettend graag. En dat blijft ook zo. We gaan ervoor, absoluut. Scholen mogen overigens wel open blijven, maar kinderen moeten daar vanaf groep 6 in de gangen een mondkapje gaan dragen. De nieuwe maatregelen gelden voorlopig voor 3 weken. De verhoging van de vergoeding voor statenleden gaat er waarschijnlijk voor volgend jaar zomer komen. Dat schrijft demissionair minister Kasia Ollongren in een brief aan de Tweede Kamer. Zeeuw-statenlid Harold van der Velde en tevens voorzitter van de Landelijke Beroepsvereniging is er blij mee. Verwacht van de minister dat zij woord houdt, dat we voor de zomer horen dat de vergoeding voor de statenleden omhoog gaat. Wat mij betreft ook nog voor de mensen die nu in de staten zitten. Uit onderzoek bleek eerder dat die vergoeding nu niet in verhouding is. Statenleden verrichten namelijk hetzelfde werk naast hun reguliere baan als raadsleden uit een grote gemeente. Alleen krijgen statenleden zo'n €500 per maand minder. Als jij verlof op moet nemen van je werk, dat bedrag staat dan niet tegenover het bedrag wat je krijgt. Als statenlid hoef je er niet rijk van te worden, maar het kan ook niet zo zijn dat je niet mee kan doen omdat je thuis je huishoudboekje niet op orde kan krijgen. Tot nu toe is ook in Zeeland het verloop onder statenleden erg hoog. En dat wordt grotendeels toegeschreven aan die lage vergoeding. De hoop is hier dat die structurele verhoging gaat helpen in het behouden van huidige statenleden, maar ook in het aantrekken van nieuwe. Tijdens werkzaamheden in de Oostkerk in Middelburg zijn bijzondere grafstenen van rond het jaar 1700 gevonden. De grafstenen in de kerk gingen decennia lang verscholen onder een houten vloer, maar kwamen, omdat de kerk duurzaam gemaakt wordt, weer tevoorschijn. Een schat aan historische informatie. Omdat er vaak hele opschriften bij staan en dat er dus aan de hand van zo'n zerk een heel verhaal verteld kan worden. Wat waren dat voor mensen? Er ligt hier een scheepstimmerman, er liggen mensen die bij de VOC voeren. Er is een zerk met 3 kindertjes die in dezelfde maand zijn overleden. Alle 3 in hetzelfde graf begraven, dat staat er dan allemaal op. En het is dus een heel stuk geschiedenis wat je eigenlijk meekrijgt. Tientallen Zeeuwen grepen vandaag hun kans om de eeuwenoude grafstenen te bekijken. Wij wonen in Middelburg, in het centrum, maar we hebben zelf ook een oud huis. En dat komt allemaal uit deze periode. Dus dat is bijzonder leuk om dat allemaal mee te kunnen maken. En wij zijn nu getuigen eigenlijk van iets wat een heleboel mensen nooit hebben kunnen zien. De mensen mogen er alleen vandaag in. Het is natuurlijk een bouwplaats, er wordt gewerkt. Het is gevaarlijk met grote steigers, dus je kan daar niet zomaar doorheen gaan lopen. Dus alleen vandaag is het te bekijken. En ik heb begrepen dat men wil voor de kerstdagen ook alweer een nieuwe vloer erin hebben. Dus het is, de mensen die vandaag geweest zijn, die hebben geluk. Volgens Seinke bestaat het idee om een aantal stenen door middel van plexiglasplaten in de nieuwe vloer zichtbaar te laten blijven. Dat zou ik zelf wel toejuichen. Als dat qua kosten ook zou kunnen, dan is het natuurlijk leuk. Dan zie je er nog iets van. Na de regen en de felle wind van gisteren was het rustig en helder vanochtend. Maar het begon ook koud vandaag. Westdorpen kwam aan een minimum van -0,2 en vrijwel overal was er vorst aan de grond, met dus rijp op het gras. Uiteindelijk werd het van het noorden uit bewolkt met buien en een maximumtemperatuur van 4 à 5 graden bij een zwakke tot matige wind uit zuidelijke richtingen. Vannacht gaat die wind draaien naar het noorden en na nog enkele regen- en natte sneeuwbuien in de avond is het vannacht overwegend droog met vrij veel bewolking en minimumtemperaturen van 1 tot 4 graden. Morgen dan neemt de kans op buien in de ochtend al toe, net als de wind.
Die wordt windkracht 3 tot 5 en morgenmiddag windkracht 4 tot 6. En zo af en toe vallen er verspreid enkele buien met kans op hagel en ook op onweer. De maximumtemperatuur loopt uiteen van 4 graden in Oost-West-Vlaanderen tot 7 aan zee. Kijk je naar volgende week, dan zie je geleidelijk hogere temperaturen, maar op maandag ook een redelijke dag. Dinsdag en woensdag is het dan wel zo'n 10 à 11 graden, maar dan is er vrij veel wind en vooral woensdag ook flink wat regen. En tot zover het nieuws en ook het korte weerbericht. Zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Met daarin onder meer de uitspraak in de zaak Grieps.